We zitten daar met 4 oprichters in eerste instantie. We hebben nog maar de eerste bespreking gehad, dus we weten eigenlijk niet wat het uiteindelijk gaat zijn, maar het was een eerste... Benedict Haven, zaakvoerder van het juridisch adviesbureau Legal in Hechtel-Exel, is verkozen tot meest beloftevolle vrouwelijke starter van Limburg. De prijs wordt jaarlijks uitgereikt door Mabes, het ondernemersnetwerk van Markant en Unizo. Ja, uiteraard is dat een hele fijne erkenning. Ik denk dat er in mijn gans leven eigenlijk altijd een rode draad geweest is. En die rode draad die is eigenlijk vooral focus u niet op divers te veel dingen. Focus u op één doel. Zeg van kijk, ik wil dat ondernemerschap aanwakkeren en ik wil daar een deel van uitmaken via juridische adviesverlening, mijn expertise. Aan de andere kant, zorg dat je goed je grenzen kent. Zorg dat je je grenzen kent. Wij zijn allemaal juristen bij ons op kantoor en die juristen kennen heel goed hun grenzen. Als wij zeggen, wij zijn ergens zwak op een bepaald terrein, dan gaan wij zeker extra expertise inhalen. Maar we gaan zorgen dat we als team naar buiten komen. En dat we als een sterk team naar buiten komen, waaraan de ondernemer dan zijn vertrouwen kan geven en zegt van oké, dit voelt goed. Hiermee kan ik het volgende echelon van mijn onderneming bereiken. Gaan we daar wel voor betaald worden. Hij wil dat hij betaald wordt. Made in Limburg TV, het economische magazine op TV Limburg. Elke donderdag na het nieuws.